Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. We laten de heren zich eens even kort voorstellen. Van Zaren op left ziet, van links naar rechts. Dank. Ik ben de Luc van de Weijer. En ik woon nu met de Marcel. Je komen vertellen over de Para-Musica-dag während het nieuwste WMC. 75 jaar WMC en Don Hever. Marcel Ballas, ik darf mich werkgroepvoorzitter noemen van de Para-Musica-dag. Te weten, ze vergis doen het met Para-Musica, waar Luc vergis WMC Unlimited. Unlimited. Ja, dat klinkt een beetje Zaren huidige tijd echt, hoor. Aan moeten wennen. Ja, maar dit is wel international, hoor. World Music Contest. Ja. WMC. Ja, WMC Unlimited. Yes. Maar het is toch een verzamelnaam. Maar. Van wat? Ja, weet je, WMC Unlimited is niet alleen de Para-Musica daar. Para-Musica daar is er onderdeel van. Want ze hadden ook, gaat zo wie de vorige editie, een symposium. Luc, doe als, ik mag bijna zeggen, de beste bouw in van de nestoren van het WMC, hoor. Ik geloof het wel. Ik ben erbij gekomen in 1970. Als Amazonzer. Als Amazonzer? Ja. Vrijwilliger of vrijwilliger? Genau. Ehrenamtlich, ja. Nee, maar toen ben ik erbij gekomen met mijn kameraad van damals, Jos Buxilier. En die kwam omdat zijn pap in de halcommissie was en nog in de hoofd van die Oesblierij. Ja, zo vandaan kwam. En toen vroegen ze dus zich jonger Lu om te handlingeren. In de halcommissie. En hoe zit zelf in die positie om jonger Lu te vragen? Ja. maar vertel weer. Zo zijn verbinden. Dus café is je, dat de gouverneur kwam. Of wie zich weer. Want alles in 1970 speelde zich alles af in de halcommissie. Maar daar wordt die grote hal. Het grootste zemmer van de Rodehal boven. En daar verzamelde zich alles. Bij een populaire trossavond. Zo stond er Reiner Mais in Joenberg en de Roger Wittecker. En zo je alle nieuwe. Maar die moeten vuur dan meteen. Wat doet de Para-Musica daar? Nee, dat is dus later gekomen. In speler komen. En ik weet nog wanneer dat kwam. Ik ben dus toen bij alle mogelijke commissionen geweest. Vanaf dat ik daar dus als waterdrager of café-schenker ben begonnen. En nu ben ik bij de kassa. Het zelf vuurverkoop en zo weer. Dat jong prima. En nu ben jongens dat je het intensiveren of automatiseren. En dat was dat jong niet, dat voel ik me niet meer bij. En toen was in 2013, dus is 4 edities terug. We maken voor de flinke sprong ineens, hoor. Ja, nee, maar toen zijn vuur geconfronteerd worden met de Para-Musica daar. Vuurzozen dus bij de kassa. En in de grote hal, in de Rode Hal, wordt toen gepland en de Para-Musica daar. Maar daar kwam je mens. En toen bleek het, er was jong PR voor je joven. Ja. En toen zei hij aan Darley Hermans, dus mijn kameraad hoor. En die is in 1974 begonnen. En met mij het Janse traject gevolgd bij ticketing en zo. Ik zei, nee, luister, dan moeten we je dat doen. Ik wil dat nog eens om me nemen. De organisatie van een Para-Musica daar. Maar die lui, dat waren de deelnemers, dat waren de enige toeschouwers door. Maar dat had niet gestuurd, die amuseren zich. Ja, logisch. Maar ik vond het zang, dat die lui die verdienen een groter podium. En toen is er begonnen. En toen had ik gezegd, nee, daar beginnen we mee. Ja, wacht even, Luc. Dat is me even te snel. Want de eerste Para-Musica-dag is toen in 2013 hast du dat op dich gepakt. Maar leg even oes nou de lui Para-Musica-dag. Wat helpt dat in? Want dat weten we nu op dit moment nog niet. Para-Musica-dag is muziek van en door lui met een beschränkung. Lui met een beschränkung.
probeer het te integreren in de jeweelmuziek. Ja, dat hand van je probeert, dat lukt maar af en toe. Ja. Maar dat is wel, er is dat je weer. Voor je keer wordt dat er is dat je weer. En dan moet de duur moeten over je vlogen van Friesland. Ja, en zo je het wanneer nodig. Over je vlogen van Friesland? Ja. Moeten die toen al vliegen? Ja, nee, dat worden de mensen, Jelle Roeper en Janse Jobbekeel, Janse bekend door. Daar word je gespecialiseerd om de lumeningbeschränkung te integreren in de jeweelmuziek. Maar dat had ze niet nodig. Ja. En vuurhand is dus doet zo je laat. Al van de eerste keer af met het lu via de radarband van Spekheid. Ja, oude vuur, daar worden de zekere heer Rutserveld, de realiteit. En door hand van dus namen van krijgen. Ja, dan ken ik dat wel. Ja. En toen ze de eerste keer begonnen. En daar ligt toch meer over. Jazeker. Vergunt even naar Marcel, want ik wil even van Marcel weten, wie bent u bij die WMC-organisatie? Wie bent u daar erin gerold? Ja, nou, verzint dus wel dat jaar 2013. Daar look trouwens lumenting beschränking van 112 voor lumenting aangeboren beschränking. Dat is het verschil. Uiteindelijk houden ze hulp nodig. Hulp nodig om dit daar te organiseren. Maar het WMC-oes wordt door weinig animo voor. Die vrijwilligers die zozen of in het park, of die zozen in de Rode Hal, of die zozen in het stadion. En toen is er ook komen en zei van Marcel, kennst u ons aan meedenken? Een hand voor uiteindelijk serviceclubs, de tafelronde 171, waar ik zelf wel erelid van ben. En ik toen de tafelronde gevraagd van jongens, zou u dat niet willen doen? Zouden we dat niet samen opnemen? Ja, en dat hand doe je door. We hadden het eerste jaar heel moeilijk gehad. Wel ook, dat durf ik wel zo zeggen. We houden het niet het gevoel dat we graag veel medewerking kregen. Is er gezegd, nee, het wordt tegenwerking. We hadden toen heel slecht weer gehad in het beginsel. En maar daarvoor is het de keer daarna weer een stuk beter gegaan. En nu zitten we met een prachtige werkgroep van 6 maanden. Maandelijks bij mij chemische vergaderingen. We hadden een prachtig programma. Dat zal er ook dadelijk nog eventjes kunnen losse huren weer alle nu kunt. En we hadden weer de serviceclub, de tafelronde 171, de Janse daar voor het Smurjensvreugel met de dusje en de steulsleven. Die op die Janse materialen wat die metbrengen op de bühne, af de bühne. En de werkgroep zelf, die lu werden verwensen, kregen alle nieuwe een prachtige prijs. En ik freue mich wie Klee King, want ik durf het met presenteren. Ja, maar dat is tegen met een paar plepel ei over, maar wie ze dat moest doen. Ja. Je houden als presentator door Roger Lataster gevoerd. Ja. De doelgroep, prima, dat deed hij fantastisch. En dan Marcel, dat had Jan spontaan op die bühne, dus via de dialoog met de Roger. En dat klapt het geweldig. Ja. En dat hoor je niet de bedoeling van Marcel, ik hoor niet het programma. Nee, maar dat spontaan kwam dat. Het voor spontaan als je doorhouden, van je zegt, jij er vereinde, hij kunt optreden, dat kiet er eerst de prijs. En ik word eigenlijk de enige, dat die in naam van het Paramusica organisatieteam, bestaande uit allerlei in een Vrunk, hij en ondergetekende, had ik dus die dingen daarvan arbeiden. Ja, dat was toen natuurlijk de king, dat is logisch, hoor. Ja, natuurlijk. Weet je, dat is al eerste prijs. We houden nog dankzij de tafelronde voor alle deelnemers een petje met WMC erop. Ja, dat zijn die stralen daar denk ik. Geweldig. Ja. En dat Junf overigens dit jaar ook, dankzij het. Ja, dat klopt. Maar ga door. Verrassing, dat is het. Dus zo is hij met de Roger geboren. En voor 4 jaar geleden hadden we dat ook weer op samen door. En op de 17e stond voor warm ons 2 door. En dan maken we er een feestje van. Ja. Wie kiest, en dat is natuurlijk door Marcel zijn ding, wie kiest door die bands allemaal heen? Wie geeft ze door met wie benadert ze dat? En Luc, wie helst u dat met een helikopterview? Je nou in de lucht dat alles jotje? Ja. Ik ben eind van vorig jaar ben ik zo'n medaille vangen om te polsen van bij die bands die dus de keer van vuurhand op je tonen. Of die wel beschikbaar worden. En die gewoon een meer variatie erin had, dus met zingen.
de eerste keer was het hoofdzakelijk slagwerk. Dat kan het niet goed worden. Ja. Maar houden op de zim of op de trom. Maar dat wordt ook prima gedaan. En maar nu hand van je meer variatie erin. En ook met andere instrumenten bedoel ze? Ja. Maar nu hand voor en de klapper in huis, die horen bij de vorige editie net erbij. Door spektakelband van Kirchhoff zelf. En die willen dit jaar mee toe. Onder leiding van de Bert. Ja. En waar zijn die, waar zijn die gevestigd of waar proeven die? Die proeven en die zijn georganiseerd bij de muziekschool. De muziekschool, ja. De muziekschool van Kirchhoff had er spektakelband. En die doen als laatste hand van die losse optreden. Waarom? Omdat die de meeste hand van je vraagt 25 bis 30 minuten op te trainen. Ja. Het komen 8 bands, dus dat klinkt van de gaat over de bühne. Maar de spektakelband, die willen dus 3-4 stunden. Ja, van je zeggen, nou dat moet kennen voor de eerste maal. En dan de E-band van Kirchhoff. En die hadden niet alleen slagwerk, die hadden er nog truiten erbij en alles. Prima georganiseerd. Ik ben nog eens een keer geweest bij een presentatie in de multizaal van de Hub. Hartstikke vol. Ja. Die hadden zo'n goede aanhang, kunt die alvast komen, tot ze het zengde. Ja? Hoeveel nestoren zijn er eigenlijk nog, Loek? Eens kijken. Als het er toch nog een deel was, denk ik. We gaan let's voor 50 jaar gevierd met 3 maanden, 4 maanden. Maar dat is al een jaar of 6 geleden. Ja, kijk eens aan. Trouwens, de Bert wordt gerade verhouden, dat wordt toch? Bert Derks. Kijk, van de muziekschool. Ja, en die had dat prima op puurtje zat ze. De spektakelband. Maar ik zelf had immer contact gehad met de John Habets. Dat is een super Amazonser. Die regelt toch alles. Daar had ze de Amazonser warm. Amazonser. Marcel, we gaan even naar dich, want du zei dat zijn de laatste deelnemers van Kirchhoff dan op de maand. Overigens, op welke datum is dat? Meld het even. 17 juli op de Marke Kirchhoff en we vangen om 11 uur met Duitse vrienden aus Heinsberg. Daar komt de Lebenshilfe. Hele grote organisatie. En die hadden een eigen koer brengen die met. En die hadden een eigen orkest. En daar vroeg ik me heel erg op. Dan hand voor de... Nee, wacht even. De geest de vloot verhouden het eerst. Verhouden het eerst over de datum. Dat is dus 17 juli. Ja. Op de maat. Van 11 tot 6 uur. Dat de zich dat even jot in de agenda zet. Het is gratis toegankelijk. Ja. Dus dat is ook ganz wichtig voor u tegenwoordig. En dan gaan we naar het internationale gebeuren. Dus daar zal graad van Heinsberg die komen. Maar wie benadert toe die groepen? Vertel, wie deed ze dat? Wanneer begint ze daar? Dat doen we samen. Dat is uit, dat ziet je gruit. Lebenshilfe, omdat ik zelf al 48 jaar op het Duits gewerkt heb. Graag pensionado ben. En ik had nog de contacten met hun. En die zijn toch 2-maal als gast door je weer. Van ons. Van de Lions wordt dat gefinancierd, daar komen die met een bus. En het was niet goed dat die zelf een goede band houden en een koer houden. En Hans Verheid samen overladen. Dat is prachtig. Dat is het Duits. Ja. Zo Hans Verzevel Roze Belg. Oh. Ja, dus voor en waar komen die daarvan dan? Ook, we komen Hasselt. Hasselt. Oh, dat is lekker kort bij. Ja. En dan Hans voor... en wie had je die, weet je niet? Devona. En dan is er nog meer huren. Ja, laat maar komen, hoor, want daar komen er Jans... muziek uit Haarlem. Daar komt er Jans deel, ja. De Moezeband uit Holtum. Stefana Hand van Graatje Zaad. Vrolijke Noot uit Hoensbroek. United by Music uit Weert. Choreoslag uit Hoensbroek. Spektakelband uit Kerkrade. En we sluiten dan af met Vul. Ben ik lof en vul doers. Spaskapellus Kirchhoff. Ja. En we hoffen
En die had geen beschränkungen. Of wel, jawel, die had nog een beschränkung. Maar ik denk, jeder van ons had hij door wel een beschränkung. Nee, maar dat zijn godzijdank gezonde mannen en vrouwen. Ja. En die zonnig nog met de crisis had een prachtige dag met verderven gaan. En die slissen dat Jans, slissen die daar af. En we hoffen dat omdat we een prachtige locatie hadden, het WMC-bestuur had ons heel serieus genomen. We hadden nog heel veel groen licht gekregen, waar we erg dankbaar voor zijn. We vullen ons nu serieus genomen voor een limited dag, waar we straks ook lu met zicht, horen en proberen te helpen. Zijn we ontzettend gemotiveerd en vroeg en dankbaar dat we serieus genomen werden. Ja, waarom moeten jullie komen, dat is even zeggen? Dat laten we toch nog even over gaan. Sowieso komen, omdat jullie dat verdienen. En wenn ze eenmaal door je weer bent, kunnen ze allemaal. Dat deed ik gewoon niet. Moet er voor 4 jaar wachten. Voor 4 jaar wachten. Maar in die 4 jaar hoffen we weer en nog zo'n programma te maken. En dan hoop ik dat zo ook nog... hoofddoel is dat van ons de Jos band hij krijgt. Dat is Champions League niveau. Ja. Beter kan het niet. Ja. En maar is nu zo, gaan doen, dus in het begin gevraagd, maar du hoort het dat ze in de ganse maand juli vakantie hadden. Maar nu kunt een mevrouw, of van de vuurstand van de Jossie-band, die deed met aan het symposium. En die kan je eens polsen of het er is dat ze, ik al eens met een tweede delegatie, en ze de naam Jossie-band has, dat kan ze over kwaliteit. En wenn ze die op de maat heeft, dat zou dus iedereen stimuleren. Dus kleiner bands die bezig zijn warm te komen. Ja. Marcel, wilt u nog gaan toevoegen of zeggen ze van we hebben alles gehad? Nee, maar. Ja. Oh, trouwens, Luc, dan wil ik die gewoon houden. Dan ben je over 4 jaar best je dat warm mee. Dat moet ik graag zeggen, maar dan moet het zo in door. Dus maar over 4 jaar best je dat warm mee, snap je? Hoop ik, ik hou bij de vorige editie, dat was dan 4 jaar geleden, die zagen aan de Marcel Loester. En voor 4 jaar, dan ben ik hopelijk 80. Dan wil ik die kar niet meer trekken. Dan ben je nog helemaal aan het trekken aan die kar. Ja, met de Marcel. En met René en met het... Met René Stevens en neem die anger ook even. Milou Beememans en Natasja Rabuda. Dan hebben we ze alle 6 jaar. En voor vullen ons daar, die vrouw die doet daar catering verzorgen en zo het was. Terwijl die secretariaatswerk tussen. Want je verzamelingen, over 2. Jullie moet ik dan net zeggen, als ze niet geweest, de boet vol. Verzorgen voor een gezellige afsluiting. Het is, de verzamelingen zijn dus jemülig. En vooral ook aan de jemülig festival maken. Op de maat. Vroeger het gaat mij of ik het trouwens zou voeren. Ja, en dan geef dat noem maar door. Ja, natuurlijk nu door, want ik wil toch nog Jans even loeken over dat symposium. Ja, dat is het tweede mal nu dat dit Unlimited, dat werd dus nu ook door een symposium met Smurriens gehouden in de hub. Ja, en daar komen dan allerhand mensen, zoals die van de Jostie-band, uit den landen. Over het thema Kalle. Op dezelfde dag. Op dezelfde dag, Smurriens. En dat jeet dan bezwellen voor. En dat jeet een van die bands, junt dan al die genodigden afholen met een optochtje door het kerkraadse op naar de maat, waar dan hopelijk veel honderden mensen zijn die daar samen met ons en met de korpsen een geweldige dag van je maken. Ja, maar Marcel, de 6 graden op de maat is 17 juli van 11 bis 6, want het symposium bis 12 uur duurt. Wat gebeurt in die stond dan tussen 11 en 12? Dat zijn dan optredens. De eerste band is de Lebenshilfe in Duitsland. Die moeten om 3 uur warm terugzien, want dan werden die muzikanten, die werden dan met bussen afgehaald om dan naar huis te gaan, want dat is vrijdagmiddag. En die zitten dan in de Lebenshilfe, een ganse grote organisatie met over 3000 man. Ja. En dus daarvan dan tussen 11 en 12. En daar is muziek. En we hadden ja nog 2 muzikanten ertussen, die dan, zoals de
de Band voll, wenn ich lo voll durch. En du en der Roger Lataas. Juist. Dat zijn natuurlijk door. Die kennen sowieso een stand vol moeilijk met Siermoot en langer. Precies, hoor. zwei. En de Ronnie Ron kunt we nog. Ronnie Ron. Ronnie Ron. Allee, dan Dat is een kwetsbul. met de kwetsbul. Ja, dan hand voor zo ongeveer alles je had. Vrijdag 17 juli van 11 bis 6 verhandeld gezet waarom dat jullie moeten komen. De maat dat is dan natuurlijk ergens anders, door wekelijkse markt. En ja, we hopen dat het prachtig weer is. En mocht het rijden, de lusten terug. We stond terug in die Jans grote tent. De grote tent, dus niks kan er gebeuren. En voor het droogje is net gezorgd. Dat kan er wel in de omgeving natuurlijk op het terrasje nuttig is. Want denk ook aan de lokale horeca. Zo moeten we dat ook zeggen. En natuurlijk een natje, ja, dat is door beslist te krijgen. Ja, dus Paramuzicadag, Muzikadag à la WMC 2026. Ik wens je alle succes. Dank aan alle vrijwilligers en iedereen die daar natuurlijk bij betrokken is. En ik zou zeggen, jefjaas. Dank dat hij over ziet. Ja. En ik zou nou maar met afsluitende woord. Adieu en hoor die vrije, wa? You know. Adieu, wa? Adieu. Adieu,